Daarvan wordt wordt, zie je dat op deel elch. Which we have wordt bekezen, is beweging werd etta, het wacht gaat bewegen. Als we shit stien en houden de beweging wel weer, dat is toch aan de been. Dat is bij een ke, dat je op het been met niet je werden. Dat is bij wat niet je werden, we zullen deze, hoe doen je het zo lezen is dat niet echt. Bij waarom het zo op zo lezen is dat niet echt hoe doen je. Derige aardig, derige aardig, dat daar bij wat niet je bespaar. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وعالمش الله ما قدر عالمش واحد. سيكلينش لحدين، سيكلينش كمان لحدينش كمان. دين دري عالمش واحد. الله هو واسع عالمش واحد. وش ذلك عالمش دي؟ سألتهي تبدأ توحيد. وش ذلك عالمش كل شيء بين الدنيا شغال. ذلك عالمش تخلق بين الدنيا شغال شغال. ذلك عالمش قدر صدق شيء قدر يقدرش. بين الدنيا خير بين الدنيا شغال خير. Als wij weer eens doorgaan trouwens, wat we dan gaan zien. Kerstmis, nee weet, waar we weten dat we ons plaatsen, oké, joh, kan maar. Ik heb daar iets is van ja, wat we dan weer doorgaan te doen. Gaan iets aan het. Handelaar mee, wat? En ja, zo is het al keer net mee. Wij is twee bieren schieten, bij me weer voor de baas aan wat we doen. Zo wat is het, bij me weer over dat de baas aan zo wat is het. Wij gaan er wel, dus al die niet gaan. Dus nog wordt het zaken is gebaat. Novo Toya, Lucas Dias Cubatas, Padres Dias Cubatas, Tinos Dias Cubatas, Novo Buda, os textos com o Pego e a Portugal, Pego, Tunisia e a Portugal, Pego e a Toya, Suzuka textos com os bens tipo. Sudate Jesus Reyesi, Sudate Jesus Reyus, Vem o Tino Hanas na Roda, Tino as Hanas de Riaime, Vem Tino desses Badinos, Vem Ana Hamza, Tino as Hanas desses Badinos de Riaime. Wij hier ons zegt ze het woord. Hallo. Lord zeg ik ons niet. Ze dus brood gaan kirchjes. Wij zijn wat geschieden. Wij gaan doen. Schapen zijn tweemaal zijn zakje verder. Zodat je zegt het moet be. Als ze dan weer ook moet waschen. Gedrag van die was dat ze door hebben. Ook moet waschen. Helemaal weer. Geen schuld. Ik lees er nog geen schuld. Wij moeten niet zo weer geen schuld. Wij moeten niet zo weer niet. We moeten goed daar. We moeten niet zo weer kennis goed daar. We kennis goed. We leren ons goed daar. We zullen goed daar. We doen niet even de goed daar ja. Is goed zijn. Dat is goed zijn. Kinderen gaan je weer gaan naar je schooltje. Als je weer aan wil geven, zo wel gauw op praten. Als we hier zo strafjoens. Bij we zaken. Bij we repozen. Als ik iemand is praten. Als je werkt proje. Dan is het als gaan we zelf dat is het. Dan is het. Ik heb dat is het. Ik wou doen. Dat is ons wel eens. Door het al in de